De gemeente Noord-East-Friesland is drokdwaande bij de werinrichting van het Sonnemaplein in Dokkum. Gewoon wij binnen Frost en Sonnema een sterke combinatie, maar nu is dat even net het geval. Om de werkzaamheden teruggaan te litten is het onjoch van het plein tijdelijk verhoren. Op het Sonnemaplein staan er nu 2 grote witte tinten. Het weer laat ons de laatste weken wat in de steek en dan moet je creatief zijn om het werk toch af te ronden. We zitten hier met metselwerk zoals je ziet en dat is niet goed bestand tegen koude omstandigheden. Vorst helemaal niet. En je kan natuurlijk blijven wachten totdat de temperaturen hoog genoeg zijn. Alleen, je wil ook door, je wil het werk afmaken. Dus we hebben hier een tent neergezet met een kachel erin, zodat die jongens ook door kunnen. Het eindresultaat komt heel tijd dichterbij. Doch smatten er nog een paar werkzaamheden uitgevoerd worden voordat het heel klaar is. We zijn hier natuurlijk druk aan het werk en dat heeft nog een aantal weken nodig. Het straatwerk op de brug moet klaargemaakt worden. Het meeste straatwerk is al klaar. Her en der moeten nog wat lichtmasten geplaatst worden. En dan gaan we langzamerhand richting het einde. De werkzaamheden binnen op 17 februari in 2024 al uiteenzet. Maar net alles rond Hielendal nevens de planning werd toch er wat vertraging ontstaan is. We hadden al voor de kerst klaar willen zijn, maar door omstandigheden die je niet altijd kunt voorzien zijn de werkzaamheden uitgelopen. We hopen rond 4 maart of voor 4 maart moeten we klaar zijn. We zitten met een officiële handeling en het gaat gestaag en zoals nu lijkt gaan we het redden.